Goedenavond, het is zaterdag 19 augustus. Dit is Zeeland Nu. Scheuren, saamhorigheid en heel veel plezier. De boerenautocross bij Hoek is vandaag weer begonnen. En dat bezorgt iedereen natuurlijk heel veel lol. Maar het moet wel veilig. Gekeurde gordels, gekeurde stoel. Voor mijn nekbescherming moet allemaal via gekeurd wezen. Overal moet via gekeurd wezen. Dus overal zitten er wel strenge veiligheidseisen aan, zeg maar. Maar we letten wel op de veiligheid. De banen zijn allemaal veiligheid. De auto's zijn allemaal geveiligd. Ze worden allemaal gekeurd. En het is gewoon een boerencross. De boerencross werd dit jaar voor de 15e keer georganiseerd. Zo'n 40 racers deden mee, van jong tot oud. Ik doe eigenlijk al vanaf klein meisje kijken en ik wou het op een uur ook. En toen zei mijn moeder, nou over 2 jaar mag je gaan rijden, dus dan gaan we dat doen. Wat is er zo leuk aan dan? Ja, ik denk gewoon het deel rijden en dat je een beetje vrijheid hebt of zo. En los kan gaan op de baan. Ja, vanaf kleins af aan ben ik eraan begonnen. Ik ben altijd met mijn vader en de rest van de familie meegegaan. Nou, en op mijn 12e ben ik zelf gaan rijden. Hoe kijken jullie naar de toekomst? Nou, de toekomst, we zijn nu met een nieuw bestuur. En volgend jaar willen we proberen om een competitie op te gaan zetten. Gewoon een middagje plezier. Ja, elkaar weer terugzien en lekker strijden tegen elkaar. En op een goede afloop, wat gezellig blijft. Voor deze aflevering zijn we afgereisd naar het zuidelijkste puntje van Nederland. Het weer is prachtig. Welkom in Limburg. Dit zijn beelden uit een van de films van Samen Helpen Herinneren. De Schutse Zorg in Sint-Annaland wil graag die films aanschaffen. Ze zijn speciaal gemaakt voor ouderen met dementie. Het betekent rustigere beelden, minder achtergrondgeluid, uitleg erbij. Films die vaak op YouTube staan, die zijn sneller, met meer achtergrondgeluid, niet zo herkenbaar voor de oudere mensen. Deze zijn echt specifiek opgenomen voor oudere mensen. De zorginstelling begint een inzamelingsactie samen met de plaatselijke supermarkt. Want het geld, zo'n €35 per film, is er nog niet. Ja, want dat is natuurlijk toch best wel een heel bedrag wat we niet zomaar hebben. Dus ja, we hopen natuurlijk dat de mensen daaraan mee willen werken, zodat we zoveel mogelijk van die films kunnen krijgen. En hoe kunnen mensen daaraan meewerken? Ja, door hun lege flessen dus in te leveren hier bij de Jumbo en dan het bonnetje dus niet in te leveren bij de kassa voor zichzelf, maar in het busje te doen voor de films voor ons. De inzamelingsactie loopt nog tot eind augustus. De eerste vogel die ik ga pakken, hoor eens. Dat gesis. Dat is een kerkuil. Geen voetbal, maar een roofvogeldemonstratie op het voetbalveld in Hulst. Daar werd vandaag het 50-jarig jubileum gevierd van Stichting Jeugd Vakantiewerk. De vrijwilligers organiseren iedere zomer een week lang activiteiten waar de kinderen voor €2 aan mee kunnen doen. We willen gewoon iedereen een fantastische week geven in de zomervakantie. En het is niet voor iedereen weggelegd om op vakantie te gaan naar het buitenland of al in Nederland. Dus daarom is het ook mooi dat we met JVW ook voor die kinderen er kunnen zijn om gewoon een fantastische zomervakantie neer te zetten. Je kan allemaal leuke spelletjes doen, je bent gewoon vrij, je kan heel gewoon vrij ravotten. Naast alle spelletjes worden er ook vriendschappen gesloten. Ja, ik heb zeker nieuwe vrienden gemaakt. Ik denk wel 5 nieuwe vrienden. Terwijl veel stichtingen hard op zoek zijn naar vrijwilligers, zullen ze bij jeugdvakantiewerk waarschijnlijk niet snel een tekort hebben. Want de nieuwe aanwas staat al voor de deur. Ik vind het zelf heel leuk om naar JVW te gaan. Dus ja, dan lijkt het me ook heel erg leuk om vrijwilliger te worden. Kloetingen tegen Blauw-Geel 38 in de eerste speelronde van de 3e divisie van het amateurvoetbal. En Kloetingen komt al na 5 minuten op een 0-1 achterstand door deze goal van Ben van de Nieuwenhof. Er wordt niet goed verdedigd en dat is een probleem dat zich vaker zal voordoen in de eerste helft. Hier leidt Kloetingen op weg naar een kans of misschien wel een doelpunt. Maar de keeper van Blauw-Geel voorkomt erger en dan in de tegenaanval is het direct gevaarlijk. Want daar is hij weer, Ben van de Nieuwenhof. Nu met een goal in de lange hoek en na 22 minuten staat het 0-2. Een tegenvaller voor Kloetingen dat hoopvol aan deze wedstrijd begon, maar dus niet goed verdedigd. Hier valt de bal achter de verdediging en is het Koen van der Zande die het foutje achterin afstraft. Op slag van rust 0-3.
Dan na rust zoekt Kloetingen de aanval, maar creëert het weinig kansen. Hier is Blauw-Geel weer in de aanval. De bal wordt bij de tweede paal voorgegeven en binnengekopt door Robin Voets. En dan is het 0-4 en dan moet Kloetingen oppassen dat het geen hele grote nederlaag gaat worden. Dit is een van de nieuwelingen, Yassine Ouya, met de mooiste goal van de middag. 1-4. Prachtige goal van Yassine Ouya. En dan in blessuretijd wordt het ook nog 2-4 door een andere nieuweling, Mitchell Baptiste. Eindstand 2-4. Vanochtend begonnen we met veel bewolking en af en toe viel er ook wat regen. En dit hing samen met een passage van een frontaal systeem wat een beetje zwabberend doorkwam. En daardoor werd het in de loop van de ochtend wel droog, maar duurde het tot in de middag voordat ook de bewolking geleidelijk wat begon open te breken. Maar uiteindelijk lukte dat wel en werd de bewolking steeds dunner. En dat dus zorgde ervoor dat de zon nog even flink kon gaan schijnen. Vooral op de kop van Walcheren, het westen van Zeeuws-Vlaanderen en op Schouwen. De maximumtemperaturen lagen tussen 23 en 26 graden. Vanavond en vannacht hebben we ook brede opklaringen en weinig wind. De temperatuur zakt erbij naar 14 tot 16 graden. Op een enkele plaats kan het wat nevelig worden. En morgenochtend hebben we flinke zonnige perioden en het wordt een fraaie zomerdag. Met in de loop van de dag wat verder landinwaarts wel een aantal stapelwolken, maar ook flinke zonnige perioden, een zwakke tot matige noordwestenwind en maximumtemperaturen van 23 tot 25 graden. Ook begin komende week houden we dit weerbeeld met flinke zonnige perioden en uitstekende temperaturen. Het wordt maandag en dinsdag 24 graden. Ook woensdag houden we nog deze temperaturen van 24 à 25 graden. Het weerbeeld is dan ook vrij zonnig met wel een toenemende kans op een enkele bui. Dat kan vanaf woensdag zijn, maar ook aan het einde van deze week. Het uitgebreide weerbericht vind je natuurlijk ook altijd online op onze site en in onze app. Net als al het laatste nieuws. Het nieuws van de afgelopen week, dat krijg je zo meteen in Zeeland de Week. Tot zo.